Hoi, Rianne weer hier. De tweede loop in het Zorg- en Zekerheidscircuit is de Roodrunnersloop in Leiden. Er doen ongeveer 1000 mensen mee en ook hier juichen we bewegen toe en juichen we de deelnemers over de finish heen. Rob, je bent een van de eerste hier bij het Zorg- en Zekerheidscircuit bij de Leiden Roodrunners. Ben je aan het voorbereiden? Nou, nu nog niet. We gaan eerst even koffie drinken en dan gaan we zo even inlopen, het parcours een beetje een stukje verkennen. Nou ja, en goed, dan wachten tot de start. En Sander met de kids op stap vandaag? Ja, zeker. Heel gezellig. En we gaan lekker hardlopen straks, de kidsrun. En wat vind jij nou zo leuk aan hardlopen? Ja, bij mij is het toch wel gewoon buiten zijn, natuur. Als je daar een medaille mee kan verdienen, dan doe ik die in mijn medailleverzameling. Dat vind ik er zo leuk aan. Ga je voor de winst? Ja. Ja. Ik word ook wat ouder, dus voor mij is het inderdaad belangrijker ook om mee te doen. Ik hoop een podium. En misschien zal ik er net afvallen of nou, in ieder geval top 5. Maar het podium zou mooi zijn vandaag. En wat vind je ervan dat de zorgverzekeraar Zorg en Zekerheid zich hier aan verbindt? Ja, dus het is ook sowieso een goed initiatief in het kader van gezondheid. Het is belangrijk als een zorgverzekeraar ook laat zien dat bewegen belangrijk is. En ik ben altijd van het bewegen. Dus dit ook. Derde wat knap zeg, had je het verwacht? Nee, maar ik heb thuis nog een beker van de groene hardloop en daar ben ik ook derde bij geworden. Dus eigenlijk nu de tweede keer. Hoe ging het? Heel goed. Er liep één jongetje heel dicht bij mij, maar uiteindelijk ja, ik kwam eerder over de finish. Gaan jullie volgende keer weer meedoen? Ja. Jij ook? Dat weet ik nog niet. Wim, je organiseert dit evenement al meer dan 20 jaar. Wat is nou jouw drijfveer om elke keer weer dit hardloop-evenement neer te zetten? Nou, mijn drijfveer is vooral het samenwerken met enthousiaste teams. En ik vind het leukste aan dit werk, het is allemaal vrijwilligerswerk, dat je een idee creëert en daar enthousiaste mensen voor vindt. En dat je ziet dat idee dan gaat leven en dat het dan gerealiseerd wordt. Ik denk dat dit het jaar moet van heel veel leren met het nieuwe systeem wat we hebben. Dat meedoen belangrijk is dan winnen. En ik denk zelf dat we op die tour door moeten gaan. Vandaag gefeliciteerd, hoe ging het? Ging goed. Het veld was sterker dan ik had verwacht. En op een gegeven moment liepen er twee los. Toen lag ik heel lang vierde en niemand lag bij mij, die lag derde. En ik had net gesproken, hij wilde me eraf lopen. Het is niet gelukt, helaas voor hem. En in de sprint ging ik er voorbij en ben ik derde geworden. Weer eerste, maar meedoen is belangrijker dan winnen. Dat zeg jij. Het is een sport waar iedereen kan winnen. Ook degene die als laatste de finishstrip haalt, die heeft gewonnen. En ook vandaag hebben we weer heel veel mensen over de finish heen gejuicht. De volgende loop is de Terspekkenloop op 16 december in Lisse. Ben jij er ook bij? Je kunt je nog steeds inschrijven op hetcircuit.net. En dan juichen we ook jou over de finish heen.